Welcome, Vis mensen. It is a positive success in a corporation institution voor jullie vis mensen. Het is een week van family en vrienden family-vriend issues, problematic situatie in de family, maar een resolutie komt. Geen nieuwe start voor een rammelige of boodschap man. Deze man had chaos gecreëerd. Mensen recognize dat deze rammelige boodschap man met een waterman en een tweeling hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Een young rammelige boodschap person wordt gepakt bij een corporation institution. Mensen recognize wat deze person heeft gedaan. Een boodschapvrouw, als een boodschapvrouw is je moeder. Je krijgt om te horen dat dat is some soort van gezondheid klokte met deze boodschapvrouw. Mensen nou recognize dat een ram man en een leerman had gelaten zien volgens de liefde. Mensen recognize dat een ram man en een leerman create some sort of an illusion, taken a scorpion, a young scorpion. Mensen recognize dat een ramman en een crave hadden volgens de liefde geofferd aan een scorpion en hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Jullie vismensen en je vrouw gaat een succesvol uitkomst steken, een ram en zijn vrouw. Is zoals als jullie visman kom achter dat een ramman en zijn kreefvrouw is niet goed bezig. Een ramman dat is trouwens met een kreefvrouw. Het is geen family mensen. Mensen are recognize dat deze mensen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus als je recognize geen succes voor een ramman en zijn vrouw, mensen recognize dat deze persoon laat en geeft volgens de liefde aan mensen, zodra mensen wil dingen voor ze doen. Een boodschapvrouw had laten volgens de liefde gelaten schijnt en jullie vismensen en een steenbok gaat nou achterkomen wie deze mensen is en gaat nou recognize dat deze mensen zijn niet boven water. Als je bent 65 jaar en ouder, soms soort van moeilijkheid is hier voor jullie vismensen, omdat iets wat je hebt gedaan in het verleden, teken aan de family of een groep van mensen, komt nou boven water. En jullie vismensen recognize dat iets wat je hebt creëerd of gedaan in het verleden is nou boven water gekomen. Heel veel van jullie vismensen, u en je vader en moeder en zijn leven, soms soort van problematiek, gezondheid, klokte, dat soort van situatie. Wanneer we bekijken jullie vismensen met ram, leer en boodschatten, je boodschappenmoeder is niet goed bezig. Jullie vismensen recognize dat ja, je vader is how it is en daar misschien gewoon geen nieuwe start, weet je, van je vader, vanwege dat je vader is ouder, je accepteer ik nou voor jezelf. Mensen nou komen achter wat een weeskal en een waterman heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht en recognize dat een weeskal en een waterman was niet goed bezig. Mensen nou recognize dat een ramman en zijn vrouw geeft volgens de liefde aan een scorpion en mensen krijgen inzicht wat deze mensen hebben gedaan en hoe deze mensen hebben jong scorpion verbruikt door volgens de liefde aan deze persoon te verschijnen en mensen nou krijgen inzicht dat deze ramman is niet goed bezig. Deze ramman en zijn vrouw is niet goed bezig. Jullie mensen, getrouwde stijl gaat echt tekenwerken een ramman, omdat mensen krijgen inzicht en mensen in order to recognize the collaboration of a Leo en een ramman in de verleden en wat ze heeft gedaan. Verdriet is hier voor een young ram, Leo boodschappen en een ramman. A corporation institution recognize dat deze mensen is niet goed bezig en had niet de waarheid gesproken. Jullie vismensen dat is getrouwd met de steenbok of is in een relatie met de steenbok, wordt successfully overcome. Een zeer oneerlijk spelletje of wat een ramman en een Leo heeft gedaan in de verleden. Dat informatie komt uit.
Geen nieuwe start voor een waterman en een tweelingman. Mensen recognize that a waterman and a tweelingman in a corporation institution have geholpen a family of both the person in the verleden. And geeft ze some sort of a reis document of a travel document and there's a corporation institution behind deze reis document or travel document for a family of both oude man en jonge mensen, omdat ze recognize dat deze mensen hebben gefraudeerd en krijgt some sort of a reis document dat was niet gebaseerd op feiten. Een boodschap vrouw is als jullie hebben een boodschap moeder deze persoon heeft some sort of a gezondheidsklachten. Je ouders kunnen echt wordt beschermd. Jullie vismensen, je ouder wordt beschermd, omdat je ouders wordt beschermd van zeer mensen gaan recognize that a scorpion is a false. Dus it is so it says a corporation institution of a tweeling, conflicts with a tweeling. Sommige van jullie op de workfloor gaat recognize that a scorpion op de workfloor is zeer false. Dus wees voorzichtig. Dus jullie vismensen, wees voorzichtig. Omdat een scorpion op de workfloor is niet eerlijk. Is een false person. Dus hou afstand van een scorpion op de workfloor. Mensen gaan nou recognize dat een scorpion op de workfloor probeert to create some sort of a problem voor jullie vismensen. En je moet opletten omdat ze gaat het niet krijgen of het gaat niet lukken, maar een scorpion gaat proberen te creëren heleboel chaos voor jullie vismensen. Verdriet voor een ramman. Jullie vismensen gaat echt een ramman naar beneden halen. Omdat jullie vismensen recognize dat een ramman heeft gelegen en bedriegen samen met een jonge ramli of boodschatten en krijgen heb je in problemen gekregen. Heel veel van jullie is nou laten zien dat een kreef en een ramman had geen echte liefde. Die had vervalste liefde naar een scorpion en zijn moeder. En is zo het says in het verleden, deze kreef en deze ramman probeer en die was heel vals. En de reden waarom een ramman in het verleden wil connect met een scorpion en zijn stembokmoeder is dat deze ramman zoekt status in het buitenland en dat is de reden waarom. Dus nou jullie vismensen gaat even vertellen dat hey, wij waren van op de hoogte dat deze ramman en zijn vrouw, dat is een kreef, was niet goed bezig. En dat is de reden waarom een stembok, want een steerperson gaat nou recognize dat deze ramman en een scorpion heeft gebruikt, een jong scorpion, om iets te doen en nou krijg inzicht over. Dus deze ramman en zijn vrouw is zeer deceptief en een steervrouw gaat nou recognize dat deze ramman en zijn vrouw een valse liefde getoond aan een scorpion en manipuleer een scorpion om dingen te doen voor ze. Verdriet is hier voor een steenbokman. Een steenbokman in het buitenland verdriet omdat mensen recognize wat deze steenbokman en zijn stiervrouw heeft gedaan tegen een scorpion en mensen krijgen nou in zich. Dus voor heel veel van jullie, als je man is een ram, problematic situatie voor deze ram, succesvol over een stier en de waterman, een corporation institution, nou pak een waterman en een tweeling voor creëer heel veel chaos. Een waterman en een tweeling in een corporation institution is nou geblokkeerd van te reizen, omdat een huge corporation institution hebben nou opgekomen wat een waterman en een tweeling samen met de weeskal heeft gedaan. Verdriet voor deze mensen. Verdriet voor een jong ramli of boodschapperson. Deze persoon kan nooit meer reizen voor some soort van oneerlijke situatie wat die heeft gedaan. Geen nieuwe storage voor een Leo person. Mensen recognize dat een ram en een Leo person heeft een scorpion iets gedaan dat was niet door de boek. Later valt liefde aan deze scorpion. Mensen nou recognize dat een oude ramman en een jonge Leo
have iets tegen een Scorpion gedaan. Geen succes voor een tweeling. Mensen recognizen documentation en informatie dat de tweelingen hebben is niet gebaseerd op feiten. Een ramman en zijn vrouw is nou in heel veel problemen en wordt geblokkeerd om te reizen. Succes voor een Scorpion, omdat een Scorpion en its moeder gaat uit de problemen komen, omdat de vismensen, een visman in het buitenland recognize dat deze ramman en zijn vrouw, zijn kreefvrouw, was niet goed bezig en heeft gelegen en bedrieger en hebben volste liefde aan de Scorpion verschijnt en mensen gaan nou achterkomen. Verdriet is hier, omdat als je moeder is een boodschatter, some sort of a news, als je moeder, je vader is een tweeling, en je moeder is een maag, je moeder krijgt some sort of a news over je vader van de dokter. En nou mensen gaan gewoon recognize, en jullie vismensen gaan nou recognize. Dus als je moeder is een maag en je vader is een tweeling, je gaat nou, zoiets als een boodschapperson gaat vertellen, hey, de conflicts, weet je, dat deze situatie, want daar is conflicts, en er is heel veel conflicts, en een boodschap gaat aan jullie vismensen, vertel echt wat is gebeurd, met de kind, met de stembok aan zijn kind. Dus het is zoiets als een oude boodschappenvrouw gaat echt vertellen wat is gebeurd aan jullie vismensen en vertel dat de conflict is with a stembok en zijn kind is dat een kreef en een ramman creëert deze conflict. So, jullie vismensen kunnen daar achter komen, maar boodschappenvrouw gaat, als je hebt een partner dat is een tweeling, of je hebt een partner dat is een stembok, en de conflicts dat een stembok en een kind hebben is door een kreef en een ramman en een vis gaat dit, jullie vis gaat het aan een stembok vertellen. Als jullie vis moeder, vader is een tweeling en de moeder is een maag, there is some sort of a problem, maar deze mensen krijgen beschermd van authority, oké? Mensen gaan nou recognize dat een kreef en een ram in de verleden laten valse liefde schijnt aan een stembok en zijn kind. En nou gebruik de kind en de stembok. En nou alles komt even boven water, omdat jullie vis kan nou recognize dat een ramman en een kreefvrouw was achter de problematische situatie van een stembok en haar zoon. Deze mensen zijn gewoon false, zeer false. Dus informatie komt uit en een bank financial institution recognized a Scorpion informatie was verbruikt. And they recognized that a Scorpion person recognized the conflicts that is creëerd, dat een tweeling man heeft iets daarmee te maken en heel veel problematische situatie. Want mensen gaan nou recognize hoe zeer deceptief een ramman en zijn vrouw een kreef is. En hoe een ramman en een kreefvrouw gebruikt een Scorpion en zijn moeder data en informatie om some soort van nieuw start voor zichzelf om te krijgen. En jullie vismensen gaan nou recognize dat deze man, deze ramman en zijn vrouw hebben gewoon een stembokvrouw en zijn kind informatie verbruikt om een nieuw start voor zichzelf. En ik zie mensen in authority gaat het even dikklappen. Heel veel van jullie vismensen gaat succesvol overkomen een stier en een maag. Conflicts, sommige van jullie vismensen krijgen conflicts met de stembok, omdat een stembok komt achter dat there was some sort of fraud. En mensen nou krijgen inzicht. Mensen in authority pak een tweeling en een waterman is nou gepakt. Mensen recognize dat een tweeling en een waterman helpt een ramman. En mensen gaan recognize dat een weeskal helpt een ramman
de data en informatie van de Scorpion door te geven. Dus als je ziet, ziet de energie van de cat is in the house van conflicts met een Ramman. En die recognize dat deze Ramman gebruikt als Scorpion en zijn moeder informatie om soms soort van nieuws door te krijgen. En een visperson vanuit het buitenland gaat jullie vis even vertellen wat deze Ramman heeft gedaan. Omdat deze visperson in het buitenland, hij en zijn vrouw is nou in een heleboel problemen. En een visperson gaat tegen jullie visperson in Nederlands vertellen, hey, laat je vrouw of laat je partner, dat is de stembok, weet dat een Ramman en een kreefvrouw gebruiken haar naam en haar kindnaam en frauderen haar en haar kind heleboel geld. Want het is zoiets als een visperson in het buitenland of in een andere plaats gaat nou recognize wat ze heeft gedaan en hoe de mensen creëren heel veel problemen. Namaste, tot de volgende keer.